Michael Jackson dansen en zonder hem had Prince heel anders geklonken. Morgen is het in het Apollo Theater in Harlem een rouwdienst voor James Brown. Afgelopen maandag overleed hij. Godfather of Soul, the hardest working man in showbusiness. Maar ook boegbeeld van de Black Pride. Die op het hoogtepunt van de rassenrellen in Amerika eind jaren 60 jonge zwarten voorhield dat zwart mooi was. Maar ook dat geweld niets oploste. Jan van Loenen doet verslag. Music makes us think. When you see me come on the stage and do all the I feel good, Papa's bag, I can't stand myself, living in America, whatever it is, it makes you happy. Ow, I feel good! Hij is een van de grote initiators van een aantal belangrijke muziekstromingen. De eerste, de soulmuziek. Vanuit de gospel en de R&B ontstaan. Eind jaren 50, daar hoort hij absoluut in het rijtje. Ray Charles, Sam Cooke, James Brown thuis. En uiteindelijk is denk ik zijn grootste bijdrage in de popmuziek dat hij echt de vader van de funk is. De funkmuziek ontstond zo rond 1970. Bij hem in de tweede helft van de jaren 60 merk je dat zijn muziek steeds rauwer wordt en steeds harder eerst de tel krijgt. Dat is eigenlijk de belangrijkste karakteristiek voor de funk. New York, eerste kerstdag. De Lichtkrant meldt, James Brown is dood. Bij theaters en platenzaken worden afscheidswensen geschreven op concertposters. En passanten staan tv-reporters te woord. He's performed last year and brought in the year 2006 for us with a bang. And so we were expecting the same kind of explosive new year this year. And so it's a great loss. I thought he was fantastic. I mean, he's one of the fathers of rock and roll and gave birth to a lot of others that followed, you know, after him. James Brown werd vorige week opgenomen met een longontsteking. Hij zou weer gauw op het podium staan, maar het liep anders. Een vriend van hem over de laatste momenten. Mr. Brown stopped in short and said, Mr. Bobbitt, I don't think I'm going to make it. And Mr. Bobbitt told Mr. Brown, Mr. Brown, you have a lot more work to do. We got a big tour coming up. You're going to rest a couple of days, cancel these first two shows, and we're going to get back out here New Year's Eve for New York City. Mr. Brown said, no, Mr. Bobbitt, I don't think I'm going with you. And he laid his head back, he took a couple of deep breaths, and he was gone. Niet goed mogelijk om, ook nu nog niet goed mogelijk om naar een plaat van James Brown te luisteren en stil te blijven zitten. Er wordt zelfs gezegd dat blanke artiesten zoals Mick Jagger en David Bowie ook van hen hebben geleerd. Ja, als je dan Mick Jagger het podium op ziet stuiteren, gewoon letterlijk echt als een. Nou ja, als een brok energie. Nou, die moet zeker naar James Brown gekeken hebben. James Brown, say it loud, I'm black and I'm proud. Gave a lot of African-American Negroes back during that time a lot of pride. We knew James Brown for years. We grew up with his music, my father, my mother, everybody, my kids, even though my youngest son knows about James Brown. And he's like a history in our life. In 1998 was James Brown even in Nederland. Hij gaf een van zijn spaarzame interviews over de voornamelijk zwarte jongeren die in de VS in de gevangenis zitten. How's everybody? People in prison are not so much so guilty as the system made them. The system was the one. So they locked them up for their failure. If you do your job, every system, your kids won't have to suffer.
And we don't need prisons as bad as we need schools. Hij is echt van de I'm Black and I'm Proud. Dat is ook echt letterlijk een citaat van hem. En dat heeft hij min of meer bedacht. Nou heeft Nina Simone daar vroeger ook al hele goede dingen mee gedaan. Maar hij is wel een van de grote jongens in die beweging. Niet zozeer een militante zwarte beweging, maar een beweging van... wij zijn trots en op onze huidskleur en op onze afkomst. En in die zin heeft hij gewoon absoluut bijgedragen aan de... Aan het zelfbewustzijn in het zwarte deel van Amerika. Op een goede manier, vind ik, namelijk via de kunst, wat muziek toch is. Was geen politieke... Nee, hij was daar niet politiek in. Hij heeft ook niet echt een politieke beweging daarmee gestart. Hij was echt van het zwarte zelfbewustzijn. Don't hold on, and then it's gone.